Zo. Het is niet echt een heel diepe sloot, maar Maar hij is er wel. er is wel... Dit is meer een afstapje. Ja, denk om het afstapje. Boswachter Daan maakt zich zorgen over de waterhuishouding rond het moeras. Hier is de landbouw. Ja. Hier gaat het schuin omhoog naar het moeras toe. En meestal als je naar een moeras gaat, ga je schuin omlaag. Ja, want dat is nat en moerassig. Ja. Dus het is hier zo, dit was ooit de natste plek. En dat is nu een van de droogste plekken van Flevoland. Ja. Omdat dat altijd nat gebleven is dat niet ingeklonken. En dat gebeurt natuurlijk op het moment dat die klei uitdroogt, dan gaat die inzakken. Dat is hier gebeurd. En dat is hier gebeurd. Want hier hebben we het water afgevoerd via alle sloten. Precies. Dat moest droog worden voor de landbouw. Ja. En daardoor is het gezakt. Ja. En wat heeft dat voor gevolgen voor het natuurgebied dat hiernaast ligt? Dat je meer moeite moet doen om het nat te houden daar. Omdat het water vanzelf naar beneden wil. Ja. Die wil naar de laagste plek. Dus die gaat proberen om hier naartoe te gaan. En dan komt het die sloot tegen. Ja. En dan is het weg. Ja. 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 Echt slootjes springen, ja. Nou, heet dat. Oh, we zijn er bijna, jongens. Dan hoop je zo eigenlijk aan de andere kant een heel glad stuk geschoren rietland te zien waar je over kan lopen. Maar dat is niet het geval. Nee, dan moet je niet in de Flevopolder zijn. Dan moeten we naar het weiland. Ja. Dan moet je naar het weiland. En niet naar het harde broek. Oké, jongens, Daan is weg. We gaan naar huis. En waar zijn we nu naar op weg? We zijn nu op weg naar het water. Oké. Ja, dat is goed. Het water van het moeras stroomt dus weg richting het lager gelegen landbouwgebied. Maar het water dat extra wordt aangevoerd is te voedingsrijk en zorgt voor een dikke laag slib met alle gevolgen van dien. Daardoor wordt het water troebel. Dan komen er vissen. En dat zijn karpers met name en brasem. Die houden van troebel water? En die houden van troebel water en die houden er ook van om dat systeem in stand te houden. Dus wat doen ze dan? Dus wat zij doen is dat ze de bodem omwoelen. En met dat ze die bodem omwoelen krijg je dus steeds turbulentie in het water. En ontstaat hier dus een bak met heel ondoorzichtig water. In een gezond systeem, gezond Nederlands watersysteem, zou er ongeveer 100 kilo vis per hectare moeten zijn. Ja. En hier zit 800 kilo per hectare in. Oh, van die grote karpers en brasems, Ja. die zit hier. Ja, en die zijn dus constant bezig met het omwoelen. Ja. En dat water dat blijft dus heel troebel. Op sommige plekken heb je een baggerlaag van 40 centimeter. Dus er gaat gebaggerd worden. Ja, dus dat gaan we eruit halen. Waar zijn al die karpers dan? Als het er 8 keer te veel zijn hier. Oh. Ja, ik zie ze nu ook niet. Ik denk dat ze een beetje geschrokken zijn door onze aanwezigheid om te proberen hier. Maar die zwemmen hier toch niet? Dit is toch veel te ondiep? Dit is te ondiep. Ja, ze zitten iets verderop. En iets verderop ziet natuurfilmer Stijn de karpers wel.